Wil je daar nu ook antwoorden? Nou, het moet helemaal niks hoor, dit is puur voor de lol. Oké. Maar het is natuurlijk wel een goede vraag om af en toe mee bezig te zijn. Het is namelijk onze business groen maken, wij zijn een hoveniersbedrijf. Ja. Dus wij willen het liefst heel Noord-Holland volzetten met planten en bomen en prachtige tuinen. Ja. En groen is een heel breed begrip, dus vandaar de vraag. Vind jij Noord-Holland groen genoeg? Ik vind Noord-Holland wel groen, ja. Denk je? Ik vind bepaalde gedeelte wel heel vlak hoor. Ja, maar wel Heel groen. monocultuur. Ik vind het heel groen hoor. Ja, wat jij? vind je? Ja, want... Ik woon in Wiedingenwerf. Oké. En dan kijk ik uit op een scala groene attracties. Groene attracties? Groene attracties, ja. Wat is dat dan? Groene attractiepark te Wiedingenwerf, kent u dat niet? Nee. Nou, dat is een heel mooie attractie. Daar kunnen oude mensen gaan naartoe. Ja? En dan gaan ze daar een rondje lopen. Allemaal mooie grasvelden en mooie zaadjesstukken grond. Echt, Wat leuk. ik zou even moeten googlen. Vanavond als u thuis komt. Attractiepark Wiedingenwerf. Ja. Nou, te gek joh, dat gaan we doen. Heel hartelijk bedankt voor je bijdrage. Als je nog een ingeving krijgt, ga naar onze website. Ja. Vul het formulier en kun je een prijs winnen. Waaronder 1 dag tuinonderhoud. Voor je ouders, misschien. Ja, dat is top. Oké, dankjewel. Bedankt hè.